elke vrijdagmiddag vanaf 2:30 tot 4:30. En als dat allemaal goed loopt, dan willen we misschien 's avonds wel open. De jeugdsoos in het Bobgebouw in Oensjerk is weer iepen op een fretemiddag. Ben uit de groepen 7 en 8 en klas 1 en 2 binnen van harte welkom. Chillen, tafelvoetballen, muziek luisteren. Dat is allemaal prima. Wat ze willen, of het nou een goed gesprek is, of gewoon een spelletje, of gewoon alleen maar even een drankje drinken. Het is allemaal goed. Een plekje waar mensen zich veilig voelen. Gewoon een plek waar iedereen zichzelf kan zijn en gewoon lekker met elkaar samen kan zijn. Een soort jongerij zitten zo'n corona, maar de uitdaging had het gaat om een chillplak. Suzanne en Ali hebben daarom de schouders eronder zet om de jeugdsoos ook voor de jongere jeugd weer te iepenjen. Ali is al haast 24 jaar bij het Boegenhofbastengebouw belutsen. Nou, er zijn heel veel feestjes geweest, heel veel activiteiten, heel veel mooie dingen, heel veel mooie herinneringen. En ik denk heel belangrijk, en daar vaststellen we hier nou een plak voor de jeugd. Een plak voor de jeugd van de Trienwouden en omstreken. Eigenlijk als ik nou weer waarom zie, want inderdaad, ik hier bijna 24 mei, vind ik het altijd heel mooi. En dat is juist nou echt dat er weer jongeren van destijds weer waarom komen. Inmiddels ben ze zelf height of man, dus dat is heel grappig om te zien. Maar dat ik dan eigenlijk de verhalen van goh, hoe mooi en belangrijk eigenlijk een Bobgebouw en de jeugdsoos voor hun West is. En wat ik dan vooral is dat ze het heel fijn voelen dat ze gewoon een plak heen en naar daar komen gaan.